Eén dag na de WK-afstanden is het ook nog druk in Tialf. Dit keer net met raceriders en supporters, maar met personeel en vrijwilligers. Ja, er gebeurt van alles nou. Ja. De bouwer die is al met het voorbereidende ding mee bezig. Nou, wie dan met beleid al hier. Het ijs natuurlijk, de ijsmaster zal je er ook bezig om het ijs eruit te halen. Dus genoeg activiteit hier. Ja. Naast horecagelegenheden maakt ik de sportzaak die in het gebouw zit leeg. We moeten alles oppakken. Alles moet eruit. Verplicht verhuizen. Oppakken en wegwezen, zeggen ze hier. Het leegheljen van de historische ijstempel liet de mijwerkers net koud. Dat kun je wel vernemen dat het toch wel wat doet bij de meesten. Vooral meesten die hier al meer dan 10 jaar, 15 jaar werken. Ja, natuurlijk al een soort mij maken hier. En dat is toch wel, ik vanmorgen van hier, het is toch wel vreemd om nou in één keer alles leeg te heljen dan. Al met al gaat het om een hele operatie. Ja, de ijs wordt laagje voor laagje wordt er nou uitgeschraapt. Normaal dan wordt het gewoon smolten, maar om het nou wat te versnellen in het proces wordt het nou met de dweilmachine laagje voor laagje rauw hellen. Er moet heel wat gebeuren. Ik heb niet de indruk dat iedereen al weet wat het nou precies gaat worden. Dat er nog wel een paar open einden zijn. Naast het fotheljen van Gwot uit Tialf worden er ook nu al tarriedingsdienen voor de grote verbouw en uitbreiding van de Frieske Retri-tempel. Die het nevens plan in 2016 kleerwijzen mat.